komt, komt en nog eens komt. En dan hebben we het over het nieuwe Eindhovense magazine. Vanwege dat wij alles laten zien wat je anders niet ziet. En ik vond het ook leuk in Eindhoven, waar toch een soort van werkmansstad-achtergrond, dat er een beetje zo'n speelse platvloerse knipoog was. Dus ik vond het wel kloppen. Het magazine verschijnt 1 keer per jaar. Zowel in het Nederlands als in het Engels. Aan deze eerste editie hebben 30 makers meegewerkt. Uiteenlopend van kunstenaars tot aan vluchtelingen. En alle bijdragen hebben iets te maken met de stad Eindhoven. Ik ben al jaren actief als kunstenaar en schrijver. En ik ken heel veel makers in mijn omgeving in Eindhoven dus, die niemand kent. En die ik heel interessant vind. Maar zij komen niet zo snel bovendrijven omdat zij langzaam werken. En omdat zij vaak veel dingen tegelijk doen en dus niet zo makkelijk te peilen zijn. En ik wilde graag die mensen een plek geven, omdat ik hun wel heel erg waardeer. En hun oprechte betrokkenheid bij wat zij doen vaak. En dus daarom ben ik eigenlijk die vorm gaan bedenken. Het is inderdaad in Eindhoven ontstaan, op Eindhoven gericht. Tegelijkertijd wat me opvalt is van alle makers die ertussen zitten. Dat zijn in zoverre typisch Eindhovenaar. Eindhoven bestaat sowieso uit heel veel verschillende mensen uit alle windstreken. En dat wordt eigenlijk alleen maar meer en meer. Het blad laat samenwerkingen zien tussen verschillende disciplines. Bijvoorbeeld tussen een architect, een dichter en een kunstenaar. Dat past heel erg bij Eindhoven, omdat we juist uitgingen van de omgeving, van de plekken die we al kennen, waar we al vaak komen. En om daar met z'n drieën samen op een frisse manier naar te gaan kijken. Om ook te kijken of we door elkaars ogen konden kijken, zogezegd. Het nieuwe magazine Kont ligt nu in de winkel.